Twan Spietsko, op 79-jarige leeftijd overleden. Spietsko begon in 1963 zijn carrière in Nederland bij Sportclub Enschede en maakte in 1967 de overstap naar FC Twente. Hij was de eerste contractspeler voor FC Twente die van buitenaf werd vastgelegd. Hij speelde in totaal 29 competitiewedstrijden voor FC Twente. Na zijn actieve spelersloopbaan bleef hij bij FC Twente en werd hij in 1968 assistenttrainer van Kees Rijvers. In 1972 volgde Spietsko Kees Rijvers op als hoofdtrainer van FC Twente en is van alle trainers het langst achtereen aan FC Twente verbonden geweest. Onder leiding van Spietsko behaalde FC Twente veel successen. In 1975 bereikte FC Twente de UEFA Cup finale. FC Twente won haar eerste prijs ook onder leiding van Spietsko. In 1977 speelden de ploegen die vanmiddag hier eveneens tegen elkaar uitkomen, FC Twente en PEC Zwolle, de KNVB bekerfinale. FC Twente won deze beker en eind 1979 kwam Spietsko terug bij FC Twente. In 1982 keerde hij nog een half jaar terug als trainer. Naast oud-speler en voormalig trainer van FC Twente is Spietsko ook erelid van de club. Daarnaast bereikte ons het bericht dat op 16 november jongsleden Dennis Wilning op 30-jarige leeftijd is overleden. Dennis was een trouwe bezoeker van de wedstrijden van FC Twente en bekeek de thuiswedstrijden vanuit het vak P. FC Twente wenst de nabestaanden van Spietsko en Dennis Wilning veel sterkte met het dragen van het verlies. Spiets en Dennis, you'll never walk alone. FC Twente verzoekt u voor zover mogelijk te gaan staan, respect te tonen en een minuut stilte in acht te nemen. Dank u wel.